kaplaarzen. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, heeft Flop een taak voor Bing vandaag. Mag ik helpen, Flop? Ja hoor, ik heb een hele goede taak voor jou. We moeten het vuilnis buiten zetten. Oké, Flop, ik ben een goede helper. Inderdaad. Lukt het, Bing? Ja. Oh, het heeft geregend. Doe je kaplaarzen maar aan. Oh, hallo kaplaarzen. Ik heb een taak voor jullie. Hallo. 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 Jullie moeten buiten mijn voeten droog houden. Dat klopt. Je voeten voelen zich vast heerlijk daarbinnen. Klaar, Bing? Ja. Klaar. Kom maar. Oh, even wachten. Oké, Bing. Nu kun je het vuilnis in de bak gooien. Eeuw. Super stinky en viezig. Ja, vuilnis kan soms best wel viezig zijn. Doe de deksel maar gauw dicht. Flop, je moet jouw vuilnis nog in een vuilnisbak doen. Dit is niet voor de vuilnisbak. Dit is om te recyclen. Wat is recyclen? Nou, sommige dingen hoeven niet te worden weggegooid. Oh. Ze kunnen nog een taak vervullen. Zoals dit flesje. Oh, hij is helemaal ingedeukt. Ja, maar ze kunnen er een nieuw plastic ding van maken. Zoals een beker. Oh, zoals mijn pingwingbeker. Ja, bijvoorbeeld. Oh, slim flesje zeg. Inderdaad. Wat gaat dat ding worden, Flop? Misschien een emmer? Ah. Of een wc-borstel? Jij wordt een wc-borstel. Ja, dat wilde hij altijd al worden. Kom maar. Moeten we alweer terug naar binnen? Mijn kaplaarzen vinden het leuk buiten. Plons, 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 plons. Oké, Bing. Mijn kaplaarzen willen die kant op. Is goed. Oh. Oh, wat is dat, Flop? Laten we maar even gaan kijken. Kom, kaplaarzen, we gaan kijken. Plons, plons, plons. Een slak. Flop, het is een slak. Oh, dit zijn slakkensporen. Zeg hallo tegen de slak, kaplaars. Hallo. Hallo. Flop, waarom zijn er zoveel slakken? Slakken houden gewoon van nattigheid. En de bloemetjes? Worden die ook zo graag nat? Oh ja, bloemen worden heel graag nat, Bing. Mijn laarzen ook. Die worden echt super graag nat. Plons, plens, plons, plens. Hup, hup, kaplaarzen hup, vinden hup, plons, plens hup, leuk. Hup, hup. Oh, laarzen. Hup. We doen een grote plons. Plons, plens. Oh, Flop. Bing. Mijn voet is nat. Oh. Laat eens zien. Oh, je moet harder trekken, Flop. Oh, nee. Oh, hij is best nat. Ah, kijk. Daar kwam het water door naar binnen. Kaplaars, je hoort helemaal niet nat te worden aan de binnenkant. Oh. Kun je hem maken, Flop? Ik denk het eigenlijk niet. Oh. Misschien is het tijd voor een nieuw paar kaplaarzen. Oh, maar ik ben echt dol op mijn kaplaarzen. En ik wil niet dat je ze gaat weggooien. Nee. De vuilnisbak is super stinky en viezig. Dat vinden mijn laarzen niet leuk. Oké. Mag ik ze houden? Tuurlijk. Dan gooien we ze niet in de vuilnisbak. We geven ze gewoon een nieuwe taak. Maar wat voor nieuwe taak dan? Weet ik niet. Laten we eens iets verzinnen. Oké. Oh, laten we eerst even die natte sok uitdoen. Dat is beter. Alsjeblieft. Oh. Dit voelt lekker, Flop. Plons. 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 Hup. Plons. Hop. Hup. Hop.
Slak, ik heb een nieuw huis voor je. Aha. Ga maar naar binnen, Slak. Ik denk dat Slak zijn slakkenhuis leuker vindt. Kijk. Oh. Hij past. Inderdaad. Dat is een goede taak voor kaplaars. Oh, het ziet er prachtig uit. Je hebt je kaplaars gerecycled tot een bloemlaars. Bloemlaars. Je bent nu mooi gerecycled. Ik heb voor kaplaars een nieuwe taak bedacht. Ik ben blij voor je, Bing. En ik ben blij voor jou, kaplaars. Ik hielp Flop met het vuilnis. En ook met het recyclen. En toen ging ik met mijn kaplaars in de plassen stampen. Ze worden graag nat aan de buitenkant, maar houden mijn voeten droog aan de binnenkant. Maar toen kwam er een groot gat in mijn kaplaars. En dat is niet goed. Maar ik wilde ze niet in de vuilnisbak gooien, want dat vinden mijn kaplaarzen niet leuk. Ik deed bloemen in mijn kapotte kaplaars, zodat die was gerecycled. En dat is veel beter, want nu is het een bloemlaars. Recyclen, het is een bingding. Kaplaars is blij met zijn nieuwe taak. Aardappel. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, zijn Bing en Sula aan het tuinieren vandaag. Kijk eens wat we hier hebben. We hebben geluk vandaag. Is het een schat? Nee, Bing. Aardappels. Ja, Sula. Ik heb kleine aardappels geplant in de lente. Oh. En heb ze lekker verwend in de aarde. Oh. En toen groeiden ze. En groeiden zoals jij en jij. Maar hoe dan? Ik heb voor ze gezorgd. Heel voorzichtig. Zijn ze eetbaar? Natuurlijk, maar ze moeten eerst gekookt worden. Maar ze zijn helemaal vies. Dat geeft niks. We gaan ze binnen wassen. Oh, we kunnen Pando's kiepwagen gebruiken, Alma. Goed idee. Bing, kijk. Oh. Deze heeft een gezicht, Sula. En hij glimlacht, Bing. Hij vindt ons leuk. Ja. Ah, een aardappel met een groot neusie. Aardneusie. Hallo, Bing. Ik ben aardneusie. Hallo, neusie. We kunnen aardneusie toch niet opeten? Nee, dat kan echt niet. We gaan voor hem zorgen. Voor altijd en altijd. En dat doen we heel voorzichtig. Maar aardappels blijven niet voor altijd bestaan. Waarom niet? Omdat ze bederven als je ze niet snel opeet. En dan moet je ze weggooien. Oh. Eeuw. Maak je geen zorgen, neusie. We gooien je niet weg. Kom maar, neusie. Hop. Flop. Ja? We hebben een aardappel. Hij heet neusie. Hallo, neusie. Hij ziet eruit als een blije aardappel. Hij is heel blij. En wij zorgen voor hem. Bing, we laten Neusie het huis zien. Ja, je vindt het hier vast leuk, Neusie. Er is een glijbaan. Alsjeblieft. Dank je, Flop. Kom mee, Neusie. Die wagen is te groot. Straks valt hij eruit. Oh, Neusie heeft een kinderwagen nodig. Ja. Oh, dit, Bing. Ga maar zitten, Neusie. Dit is jouw kinderwagen. Hier zijn de wc's. Moet je plassen, neusie? Nee, dank je. Ik ben net al geweest. Ik heb honger. Oh, laten we een tv houden. Kom mee, neusie. Ja. Neusie. Oeps. Wel rechtop zitten. Sorry. Hier is je thee, Bing. En melk voor jou, neusie. Wat eten aardappels eigenlijk, Sula? Broccoli en chocoladetaart. Njam, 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 njam. Dankjewel, Sula. Nu wil hij spelen. Wat zullen we spelen? Oh, zullen we glijden? Hij is veel te klein. Dan wordt hij misschien bang, Bing.
Ik ga wel samen met hem. Wee! Hij vindt het leuk, Sula. Nu ik. Oké. Kom bij mij, Leusje. Hij vindt het echt leuk. Nog eens, nog eens. Deze keer wil hij wat sneller gaan. Miauw. Doe voorzichtig, Bing. Ik doe voorzichtig. Oh, vang hem. Oh, Neusie. Oh, nee. Neusie. Oh, Sula. Oh. We hebben Neusie stuk gemaakt. Oh. Bing, wat is er? Hij is zijn Neusie kwijt. Ah, oh, nee. Waar is het? Oh. Oh, ik heb het gevonden. Oh, ja. Nu kunnen we hem maken. Het blijft niet vastzitten, Bing. Oh. Oh, ik heb hem stuk gemaakt. Maar dat ging vast per ongeluk. Oh, kijk eens hoeveel aardappels we hebben. Oh, nee. Wat is er met Neusie gebeurd? We waren niet voorzichtig en toen ging hij stuk. Ja. Wat kunnen we doen, Amma? Nou? Gooi Neusie alsjeblieft niet weg. Dat zal ik niet doen. Maar weet je nog? Aardappels blijven niet voor altijd bestaan. Hmm. Oh, ik weet wel iets wat we kunnen doen. Groeit er weer een nieuwe Neusie op? Nee, dat kan niet. Oh. Maar weten jullie nog hoe mijn kleine aardappels groeiden en groeiden? Zoals jij en jij? Nou... Als we Neusie en zijn Neusie planten, dan kunnen we nieuwe aardappels laten groeien. Ah. Wacht, ik ben zo terug. Oh, arme Neusie. Neusie. Hier, stop Neusie in deze pot en zijn Neusie in deze. Vindt hij het wel leuk hierin? Ja, aardneusies houden van aarde. En van Neusies. We gaan voor ze zorgen. Heel voorzichtig, totdat ze groot zijn. Ja. Ik ben blij voor je, Bing. En ik ben ook blij voor jou, Sula. Ik en Sula vonden een rare aardappel. En we noemden hem Neusie. En we gaven hem broccoli en chocoladetaart. Maar we vergaten voor hem te zorgen. Heel voorzichtig. En toen brak zijn Neusie af. Dus... Amma liet ons zien hoe je nieuwe aardappels laat groeien. Uit Neusie en zijn Neusie. We hebben ze in de zon gezet en water gegeven en gewacht en nog meer gewacht. Neusie bleef niet voor altijd bestaan. Maar kijk, hij gaf ons wel een paar nieuwe aardappels. Aardappels laten groeien. Het is een binding. Baby Neusies. Krijtdinosaurus. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, is Bing druk aan het tekenen vandaag. Dit is ons huis. En dat is Pando's huis. Oh, het past er niet op. We hebben geen groter papier. Hmm. Maar we hebben wel deze. Oh, grote krijtjes. Dit is perfect. Waar gaan we naartoe, Flop? Hier is genoeg ruimte om een hele grote tekening te maken. Daar. Ha, daar. Je kan tekenen op de stoep. Maar dat is ondeugend. Krijten op de stoep is geen probleem. Probeer het maar. Hier. Oké. Oh. Oh, wat is dat? Het is een oog. Een oog? Oh, het is wel een grote... Ja, het is een... Dinosaurusoog. Oh. Mijn dinosaurus heeft grote voeten, zodat hij kan stampen. Stamp, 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 stamp. En wat is dat? Dat is een lange staart en daarmee doet hij swoosh, swoosh, swoosh. Stamp, stamp, dinosaurus. En nu je grote hoofd. En dan... Oh, oh, ik weet wat dat zijn. Grote tanden en daarmee doet hij... Oh. Maar
Maak je geen zorgen, Flop. Hij eet je niet op. Oh, nee? Flop, wat eten dino's eigenlijk? Oh, dat verschilt, Bing. Sommige dino's eten planten. Maar er zijn ook dino's die andere dino's eten. Ah, yakiba. Mijn dinosaurus houdt van... aardbeienijsjes. Jam, jam, jam. Ah, ja. Lekker. IJs. Jam, jam, jam. Oh, hij is echt dol op ijs. Ja. Flop, waar komen dinosaurussen vandaan? Ze komen uit een ei. Zoals die waar we mee ontbijten? Ja, maar dino-eieren waren veel groter. Zo groot? Ja, ongeveer zo groot. Oké. Doe jij die maar, Flop. Oh, oké. Stip, stip, stip. Oh, wat gaan we nu doen? Blauw, voor de strepen. Geen zorgen. Hij eet alleen maar ijs, hoor. En nog een kleur? Ja, paars. Voor Ziggy Zaggies. Ziggy Zaggie, Ziggy Zaggie. Hi. Super Ziggy Zaggie. Oh, hallo, Padgett. Hallo, Flop. Hi, Padgett. Bing, wat een mooie dinosaurus. Met prachtig gezicht en beeldschone zacht. Je moet wel voorzichtig zijn, want ze zijn heel scherp. Oh, bedankt, Bing. Padgett. Tot later. Dag. Dag. Klaar. Zullen we er een foto van maken? Ja, ik ga mijn telefoon pakken. Mag ik de foto zien? Oh, moet je mijn dino zien? Ja, het is een stippe dino. Flop. Nee, toch? Zullen we nog een foto maken? Oké, maar we moeten snel zijn, Bing. Het gaat regenen. Nee, mijn dinosaurus. Hij verdwijnt. Ja, hij verdwijnt omdat het regent. Ik pak mijn paraplu. Zo. Oh nee. Oh. Bing. Hou jij dat stuk droog? Oh, we kunnen je dino niet voor altijd droog houden. Het regent. En krijt houdt niet van water. Oh. Je dino is veel te groot om onder onze paraplu's te passen. Oh nee. Kom maar. Kijk, Flop. Zijn staart is weg. En nu zijn benen ook. Oh. Het stopt met regenen. Mijn dinosaurus is helemaal verdwenen. Ja. Ik wil dat hij weer terugkomt. Hij kan niet terugkomen, Bing. Hij was van krijt gemaakt. Oh. Maar je kan hem altijd bekijken, want we hebben er een foto van genomen. Ja. Oh, kijk, Bing. Je dinosaurusoog is er nog wel. Maar dat is nu geen oog meer. Nee? Hier. Oh! Het is een stippe dino-ei! Inderdaad! Ik ben blij voor je, Bing. Hoi! Ik maakte een tekening op de stoep. En dat is niet ondeugend, als je maar krijt hebt. Dus, ik tekende een dinosaurus. En het was een heel erg grote stippe dino! Ja! Maar toen regende het te veel regen. En mijn grote dinosaurus was helemaal weggeregend. En ik was verdrietig. Maar ik heb iets nieuws getekend. Het was een groot stippe dino-ei. Krijt blijft niet voor altijd zitten. Maar dat geeft niet, want je kan altijd weer iets nieuws tekenen. Krijt-dinosaurussen. Het is een Bing-ding. Vlinder. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, is Bing aan het schilderen met zijn vrienden vandaag. Oh, kijk! Een vlindertje! Daar, Bing! Daar!
Wat is hij prachtig. Hij zit op jouw papier, Sula. Oh, ik ben dol op vlinders. Moet je zien. Oh, kom hier. Oh, kijk, waar gaat hij heen? Hij is heel moe. Mogen we hem houden? Nee, we mogen hem niet houden. Vlinders horen niet binnen. Flop heeft gelijk. Een vlinder hoort buiten, bij de bloemen. Kijk, hij vliegt weer weg. Kom, we gaan hem vangen. Hij wil naar buiten, Flop. Kijk. Volgens mij heb je gelijk. Laten we hem helpen. Oh, wat doet hij? Verkeerde kant, vlinder. Ik pak hem wel. Zachtjes, Bando. Je moet erg voorzichtig zijn met vlinders. Ze zijn heel kwetsbaar. We doen de deuren open. En alle ramen. En dan vliegt hij vanzelf naar buiten. Alles open. Kom maar, vlinder. Je moet nu naar buiten toe. Kom maar, vlinder. Alle bloemen zijn deze kant op. Waar is hij nu? Ik zie hem nergens. Vlinder, waar ben je? Hij is al weggevlogen. Dat denk ik ook. Dan hebben we hem dus goed geholpen. Ja, toch? Maar ik vond hem zo lief. Ik ook. Ja, dat weet ik. Misschien kunnen we onze eigen vlinder schilderen. We gaan ze schilderen. En er is een slimme manier om vlinders te tekenen. Je hebt een vel papier nodig. Papier. En dan schilder je aan één kant. Kijk, zo. Oké. Eén kant. Aha, slim. Ik kan heel goed schilderen. Nu vouwen. Vouwen. Duwen. En nu openen. Oh, het is een vlinder. Mogen we er nog één maken? Ja. Maar eerst hangen we deze buiten om te drogen. Ja, kom mee, Bing. Oeps. Oh, het is niet erg, Bing. Ik ga het zelf wel opruimen. Oh, goed idee. Vlinder, kom hier. Ik help je wel. Moet je kijken. Ik heb de vlinder gevonden. Laat ik hem zien. Oeh, waar is hij? Hier, ik heb hem in mijn handen. Vlieg maar, vlinder. Je bent nu buiten. Waarom vliegt hij niet weg? Oh, nee. Wat is er mis met hem? Tja, laten we even kijken. Hij leeft niet meer. Nee. Ik denk het niet, nee. Bing, Je hebt hem geplet. Ik heb hem niet geplet. Ik was voorzichtig. Maak hem beter, Flop. Dat kan ik niet. Oh, arme vlinder. Kom maar, Sula. Ik wilde hem helpen met naar buiten gaan. Ja, dat weet ik. Ik weet het. Je probeerde de vlinder te helpen. Ja. Maar ik denk dat je hem een beetje te strak hebt vastgehouden. Wat moeten we met hem doen, Alma? Nou, als iets doodgaat, kun je het begraven. En dan zeg je vaarwel. Oh ja, dat is een goed idee. Hier, dit is een mooie plek. Bij de bloemen. Wat ben je aan het doen, Flop? Ik maak een lekker warm bedje klaar voor onze vriend. Slaap lekker, vlindertje. Nu moeten we vaarwel zeggen, vlindertje. Vaarwel, vlindertje. Vaarwel, vlindertje. Vaarwel, vlindertje. Vaarwel. Bing, vaarwel. En bedankt dat je onze dag mooier hebt gemaakt. Ja. En dat is hoe wij je zullen herinneren. Ja. Arme vlinder. Nu is hij eenzaam. Bing, onze geschilderde vlinders kunnen zijn vriendjes zijn. Ik denk dat de vlinder daar heel blij van wordt. Oh. Oh,
de mijne gaat vlinder gezelschap houden. Oké. Kies maar een plekje uit. De mijne leg ik hier, naast hem. Alsjeblieft, vlinder. Ik doe de mijne hier. Oh, kijk. Ze flappen met hun vleugels. Bijzonder, zeg. Oh, wat mooi. Ja. Nu is ons vlinder niet eenzaam. Ik ben blij voor je, Bing. Ik had geschilderd. En er vloog een vlinder naar binnen. Ik wilde hem helpen om weer naar buiten te gaan. Maar ik hield hem te strak vast. En toen was hij geblet. Flop kon hem niet meer beter maken. En daar moest ik van huilen. Dus toen begroeven we hem bij de bloemen. En we zeiden vaarwel. En toen gaven we hem onze tekeningen. Als er nog een vlinder naar binnen vliegt, dan laat ik hem gewoon zelf naar buiten vliegen. Vlinders, het is een Bing-ding. En onze vlinders zal ik echt nooit vergeten. Skateboard. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, wil Bing snel gaan vandaag. Kom op, Flop. Nu gaan we heel snel. Miauw. Heel snel. Inderdaad. Hi, Flop. Hallo, Petty. Bing! Pando! Wauw, Pando. Hup. Je hebt een skateboard. Mag ik ook een keer? Oké. Ik laat je eerst wel zien hoe het moet. Kijk. Hi, Bing. Hallo, Petjet. Flop. Pando zei dat ik ook een keer mag. Oh. En ik ga straks supersnel. Miauw. Supersnel? Ja. Oké. Kijk anders eerst even hoe Pando het doet. Ik weet al hoe het moet. Je doet miauw. Oké. Ik zou langzaam beginnen. Skateboarden kan best lastig zijn, Bing. Mm-hmm. Oeh. Ik kom eraan! Woehoe! Het is mijn beurt! Kijk, het moet zo! Oepsie. Sta maar weer op, Pando. Laat Bing maar zien wat je als eerste moet doen. Ja. Ja, want ik wil ook. Oké. Je stapt erop. Huh? En dan buig je een beetje door je knieën. Buigen. En dan dit. Armen. En dan afzetten. Ja! Mag ik nu een keertje, Pando? Ja, hier. En je hebt dit nodig. Ja. Hier. Klaar? Ja. Zo. Hier. Alles klaar daarbinnen? Ja. Oh, voorzichtig. Ja. Kom maar. Flop! Hier. Dat ding rolt de hele tijd weg. Oh, misschien kan Pando je helpen. Ja. Je moet je voet zo zetten, Bing. Oké. Wow. Hier, Bing. Het is wiebelig. Je doet het heel goed. Oh, goed zo, Bing. Kom mee, we gaan. Je moet wel afzetten. Eerst je achterste voet. Voorzichtig, Bing. Afzetten. Wat goed. Zag je dat, Flop? Ik ging vooruit. Ja, ik zag het. Kom op, Bing. Nu kun je sneller gaan. En op. Buigen. Armen. Afzetten. Ja. Oké. En hop. Ja. Buigen. Armen. Afzetten. Bing. Pando. Bing. Pando. Hop. Probeer het nog een keer. Hier, op dit vlakke stuk. Ja. Die kant op. Oké. Afzetten.
Ik rijd. Kijk, Flop. Ja. Ja. Te snel. Te snel. Bing. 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 Gaat het, Bing? Het ging te snel. Ja, maar het geeft niet, Bing. Het liep goed af. Ik vond het niet leuk. Oh, arme Bing. Zijn je knieën oké? Ja. En je armen? Ja, alleen een kleine au. Het ging te snel, Flop. Ja, het ging heel snel. Da-du, noodgeval! Noodgeval! Pando. Kom op, Bing, in de ambulance. De ambulance gaat niet te snel. Maar wel een beetje snel. Ah, Pando. Oké, niet te snel dan. Wat denk je ervan, Bing? Oké dan. Kom op, stap er maar op. Goed zo. Heel goed gedaan. We zijn er bijna. Goed gedaan. Wil je nog een keer, Bing? Nee. Dan val ik eraf. Iedereen valt eraf als hij net begint. Dat klopt. Ik viel er ook af. Ik viel op mijn buikje. Ik viel op mijn voet. Op mijn arm. Hier en hier. En hier. Pando. Wil je het proberen, Bing? Nu gaat het niet zo snel, want hier is het vlak. Oké. Hop. Buigen. Armen. Afzetten. Kijk, Flop. Ik kan het. Ik ben blij voor je, Bing. Oh, goed zo, Bing. Nu ben ik weer aan de beurt. Ik mocht een keertje op Pando's skateboard. En dat is moeilijk. Want je houdt je alleen maar vast met je voeten. En je doet hop, buigen, armen, afzetten. En toen ging ik te snel en viel ik eraf. En dat vond ik niet leuk. Skateboarden is leuk, maar ik moest heel hard mijn best doen. En toen ben ik gevallen. En toen moest ik weer heel hard mijn best doen. Wee, skateboarden. Het is een bing-ding. Wee!